Ruiter? Ja. We gaan nog een moosje dingen, we doen nog een grappenfresje, oké? Ja. Een kwart grappenfresje. Ja. Ik nam een Frommes mij bediend naar een heel duur restaurant waar ik alles van ga weten. Ik voor de eer bedankt. Hier op de man van leven, wat mensen knappe fan. En je ziet de hele jongen. Maar haar hand niet minder niet, ja. Hier niet. Ik zei Marcel dan nog raasten. Let ik voor naar geen, maar voor een man is het best lastig. Dan sterk in die schoen steen. Zwarte dikke winst. Laai ik mijn haar in bij. Nee, ik hoorde er niet meer. Maar van haar kon ik niet zijn. Nee! Ik kon net alles weten, maar het kan vanzelf, want ik kon mijn vrouw weer bieden. Dus ik zie dat eten net de zin doen nog eerder. En de volgende dag wie me gewoon in bed verloren. En dan vond ik goed niet lekker en toen naaide ik een wasken en ik maakte wat koffie. Maar ik dacht, hoe maakt dit verder, want ik keer van alles voor het denken. Maar ik zit vast vast in de roes van de date. Gisteren vast in de roes van de date. Ik zeg gisteren te vast in de roes van die date. En het is Kleer die vlaggen trotten wordt, je begon een soort van show. En ik maar kijk, ik riep nog, ik denk ik pak haar nou. Je roept en je raarde en je kreeg wat te loer. En je zei ineens, bliksempier, de Marcel, beste jongen, wat dit is lekker. En ik dacht, ja, ik dacht nou. Van de schrik wat alles slap, ik laaide me voor het hond. Je ziet mijn bier bij in de kant, hier ben niet te doen. De vrouw is haar niet in de zomer, het vind ik, lang om laat. En dan zeg ik hem te vertellen, want ze liefde is een echte. Dank u wel. ja, super.